de kunst kwam aanbod bij de Twentse Lente. In de vorm van een lange reeks kraampjes met allerlei kunstvormen slingerde de eerste editie van Kunst in het Park zich langs het Kolkje over het Kerkplein en eindigde op de Herengracht bij enkele open ateliers van almeloze kunstenaars. En hoe zou u uw beroep willen noemen? Handgesneden kaarsen. Ja, eerst maak ik de gietvorm, de basis. Dan dompel ik verschillende kleuren warme paraffine in, 20, 30 keer achter elkaar. En na dompelen moet ik meteen beginnen snijden en vormgeven. Als je snijdt, krijg je de kleuren terug, omdat je verschillende kleuren gedompeld hebt. En van buitenkant heb ik ook gelakt. De lak geeft een mooi effect en beschermt van de zon, van de warmte. Dus je kan dat jarenlang bewaren als een mooie decoratie. Hoe lang duurt het voor je zo'n kunstwerkje voor elkaar hebt? Alles bij elkaar duurt 2 uur, binnen 2 dagen. Eerste dag gietvorm voorbereiden, volgende dag dompelen en snijden. Ja, dat is mooi.